Er is veel veranderd in maatschappelijke ondersteuning, jeugdhulp en ondersteuning van mensen zonder werk. De gemeente is verantwoordelijk geworden voor deze vormen van zorg en ondersteuning. En daarbij wordt er steeds meer gekeken naar wat u nog zelf kunt doen, samen met uw familie, buren en vrienden. Natuurlijk blijft professionele hulp bestaan voor wie dat nodig heeft. In deze serie Samenleven, Samen doen laten we zien wat dit betekent voor inwoners van Venray. Iedereen wordt geacht zijn bijdrage te leveren aan de maatschappij. Maar dat is niet voor iedereen vanzelfsprekend. Soms zijn mensen niet meer of nog niet in staat deel te nemen aan het arbeidsproces. Bijvoorbeeld na lang ziek te zijn geweest, door te weinig opleiding of werkervaring of omdat ze de taal niet goed genoeg beheersen. Ze zijn dan afhankelijk van een bijstandsuitkering. De gemeente helpt deze mensen weer op weg, zodat uiteindelijk iedereen naar vermogen zijn of haar bijdrage kan leveren aan de samenleving. De gemeente Venray kent honderden inwoners met een bijstandsuitkering. En vaak zijn dat mensen met een lange afstand tot de arbeidsmarkt, hebben vaak moeite met het vinden van een baan. En daarvoor hebben wij maatregelen getroffen om deze mensen te ondersteunen om weer maatschappelijk actief te worden. Betaald werk staat zeker voorop. Dat geeft voldoening en een stukje eigenwaarde. Als werken nog een brug te ver is, dan is vrijwilligerswerk of werkervaring opdoen zeker een eerste stap. Ik ben 5 jaar geleden in Nederland gekomen. De eerste 3 jaar ik was bij het asielzoekerscentrum. In de afgelopen 2 jaar ik heb een verblijfsvergunning gekregen. Ja, mijn leven begon van 2013 toen ik heb de verblijfsvergunning gekregen. Omdat de 3 jaar die ik tel niet, die was echt moeilijk jaren voor mij, zonder verblijfsvergunning. Maar nu is goed, nu is beter. Het begin is erg belangrijk, de start. Mensen die een tijd niet meer gewerkt hebben, die weten vaak even niet meer waar hun eigen talenten liggen. En samen met de participatiecoaches zoeken de mogelijkheden en de ontwikkeling om toch weer maatschappelijk actief te worden. En wanneer je bezig bent met vrijwilligerswerk of werkervaring opdoen, draag je ook een steentje bij aan de maatschappij. Het kan soms zijn dat het Nederlands bijvoorbeeld onvoldoende is. En dan is een cursus inburgering en taal erg belangrijk. Wij zoeken dan een werkervaringsplek erbij om theorie en praktijk met elkaar te verbinden. Om zo tot een stukje groei te komen bij jezelf. Het doel blijft natuurlijk betaald werk, maar een eerste stap kan vrijwilligerswerk zijn of werkervaring opdoen. Ik heb vrijwillig werk gedaan bij de winkel van Sinkel. Die was een tweedehandwinkel. Ik heb daar gewerkt overal. Ik heb niet bepaalde dingen om te doen. Ik heb daar gedaan bijna 4 of 5 maanden. Ik weet niet precies hoe lang het duurt. En dan ik heb andere baan gevonden bij betalen baan. Ja. Belangrijk is dat mensen weer mee gaan doen aan het maatschappelijke, als het kan, het arbeidsproces. Belangrijk is dat mensen daarin voldoening ervaren, weer een eigenwaarde krijgen en onafhankelijk worden van een uitkering en daarmee ook van een gemeente. Toen ik heb verblijfsvergunning gekregen met de andere situatie, ik was werkloos, ik heb geen inkomen. Ja, zij hebben mij geholpen om de bijstand uitkering te krijgen en ook voor werk zoeken. Ja. We richten ons vooral op langdurig werklozen, mensen die meer dan een jaar van de arbeidsmarkt af zijn. En daarvoor proberen we werkgelegenheid te creëren. En dat doen we door het inzetten van social return on investment. Wat betekent dat de opdrachten die de gemeente Venray verstrekt aan opdrachtnemers, dat gaat officieel en formeel via inkoop- en aanbestedingsregels. Nou, die opdracht die wordt gegund aan een ondernemer en met die ondernemer wordt afgesproken om langdurig werklozen aan het werk te krijgen. Dat is een mooie manier om zo werk te creëren voor deze doelgroep, die dat hard nodig heeft, het netwerk en de ondersteuning van de gemeente Venray.
Een voorbeeld daarvan is het Patersplein in Venray, een nieuwe rotonde die gelegd is waar langdurig werklozen aan meegewerkt hebben en zo op deze manier betaald werk hebben verworven. Ook een voorbeeld is de schoonmaak van het gemeentehuis, wat ook via social return gaat. Langdurig werklozen krijgen op deze manier betaald werk en doen werkervaring op. De betaalbaan die begonnen bij het gemeentehuis. Ik heb een solliciteren gedaan bij het bedrijf voor schoonmakenbedrijf. En toen, ja, ik heb de solliciteren gedaan en zij zegt tegen mij, wij gaan jou bellen. Ik zeg, oké, goed. En na 2 dagen of 3 dagen, de baas belt mij, kan je op ons kantoor komen nog een keer om te praten over werk? Ik zeg, ja, ik kom. Hij stelt soms vragen aan mij en hij zegt tegen mij, ja, wij gaan nu jouw kleding ophalen. Ik zeg, kleding? Ja, oh. Ik zeg, dat is goed. Dus dat betekent, ik ga beginnen met werk. Ja, en dan, ja, hij zegt tegen mij, kan jij maandag beginnen? Veel mensen met een bijstandsuitkering hebben ondersteuning en een netwerk nodig om weer aan het werk te komen. Daar ondersteunen wij hun in en op die manier boeken ze kleine stapjes vooruit. Ja, dat was goed voor mij. Ik heb nog voor andere werk ook gezocht. Ik heb andere werk ook gezocht, omdat de ochtends was alleen bij de schoonmakenbedrijf was alleen 4 uurtjes. Voor mij was het niet genoeg. En ik heb nog andere werk gevonden, ook schoonmakenbedrijf, maar die is avond. Ja. Maar ik ben nog steeds bij allebei. Ik werk ja, 's avonds en 's ochtends. We zien dat werkgevers positief reageren op deze werkwijze. We kunnen natuurlijk niet voor iedereen dit doen, maar we halen eruit wat erin zit en we merken ook dat het mooie resultaten geeft. Heeft u vragen over onderwerpen uit het filmpje? Neem dan contact op met de gemeente Venray via website of telefoon. Meer informatie kunt u vinden op www.venray.nl.